Het was een bijzondere ochtend op de Lego Technic bouwplaats. Want ze hadden net een nieuwe aanschaf gedaan. Namelijk de Lego Bulldozer van Lego Technic. Daar komt de chauffeur Jack aan. Jack kijkt nog eens een keertje naar dat ding. Poe poe, denkt hij. Dat ding is echt heel groot. Auw, mijn hoofd, zei Jack. Hij stoot zijn hoofd wel erg hard. Even de motor checken, denkt Jack. Hij moet niet met problemen zitten als hij aan het werk is. Hé, dat ziet er goed uit. Ik kan beginnen. Zo, die is dicht, denkt Jack. Deurtje open. En deurtje dicht. Ziezo, hij kan beginnen met zijn werk. Hij doet de schuiver omlaag. Zo kan hij alles schuiven. Hij schuift alles vlekkeloos aan de kant. Dat moet ook wel voor zo'n grote, dure, prachtige bulldozer. Het is een lastig karwei. Maar het lukt. Hij doet zijn schuiven weer omhoog. Zijn werk zit erop. Oh, wat ziet Jack daar? Een groot brokstuk. Dat moet hij kapot maken met zijn grondbreker. Ziezo, dat is dat. Nu kan de graafmachine zijn werk gaan doen. Daar komt de graafmachine. Het is een groot bakbeest. Hij is wel al een beetje oud. Maar dat doet er niet toe. Hij schept alle puin met gemak op. Hij rijdt de lading naar de vrachtauto. Die staat klaar om het te vervoeren naar de stort. Daar wordt het allemaal netjes verbrand. Hij laat zich op en gaat dan omhoog en stort het vuil voorzichtig in de vrachtauto. Het gaat niet snel, maar dat zou ook niet goed gaan. Daar komt het. Zo, alles zit er netjes in. De vrachtauto kan naar de stort. Een paar uur later. Hé jongens, we hebben nieuw schout. Heb ik gratis gekregen. Oh, yes, daar kunnen we weer iets aan verdienen. Ja, en als we het voor morgen verbranden, krijgen we 100 euro. Hij stort het schroot op de daarvoor bestemde plek. Ziezo, het werk zit erop.